Ja, het is heel belangrijk dat iedereen de kans krijgt om zijn talenten te ontwikkelen. Van jong tot oud, en of ze nu op de bühne staat, of neven de bühne, of voor de bühne, dat maakt niks uit. Maar iedereen moet een kans krijgen. En bij de creatieve evenementen die wat TIBA organiseert, met als hoofdstuk natuurlijk het passieverhaal, kan ze die talenten opbouwen, kan ze die ontwikkelen. En daarom is het passieverhaal een springplank voor het talent. Samen beleven, samen geluiven, samen vieren, passie kent geen grens. Samen beleven, samen geluiven, samen vieren, passie siert de mens. Door Amsterdam, gans alleen over straat. Geen mens die nodig keek of toen ik alleen maar kwaad. Door Amsterdam.